nominatie. Ja, 3 keer. 2 keer, ja dan. Dan zijn we in de Ranswijk, maar dan zijn we Prins Jeroen, minister Dennis, we zitten nu nog bij Hotel Vonken te genieten van een heerlijke maaltijd. Straks, helaas, is uw regeringsperiode afgelopen. Heb je nog te zeggen tegen de oud-prinsen die je straks nog meer dan je leeftijd zult ontmoeten? Ja, Hans, we hebben al een heel jaar lang aan het uitdagen, dus ik hoop dat het ons niet teleurstelt. We kennen het aan. We zijn getraind. We hebben genoeg brand gedronken vooral. Ja, precies. Kan ze even bellen, dat doe ik niet. Zo. Final destination is Vasthouden, jongens. Ja, leuk. Once upon a time there was a tavern. We used to raise a remember how we laughed away the hours. Hij gaat toch langzaam arriveren. De nu nog regerende stadprins Jeroen de Eerste, minister Dennis en de jongens van de Raad. Doe maar rustig aan, jongens. Het hinkt vanavond in de nacht. De Vulsens. Het afscheid is nabij. Afscheid is altijd moeilijk, maar het is echt in één woord gewoon geweldig. Wat veel hebben we metgemaakt. En Geren worden allemaal deel van. En dat maakt het eigenlijk alleen maar mooier. Dat we hier weer staan en dat Geren jou allemaal zien. Daarvoor wil ik ook een 3 maanden vandaag op Valkenberg. Allah, de nieuwe te vieren. De nu prins en de nu minister. Tonight I stood before the tavern. Gewoon 2 jongens van de Melterfile, Jeroen en Dennis. Geef ons een duim in de lucht.